Nou, we zijn niet op Ibiza. We zitten niet in Los Angeles. Saint-Tropez is er ook niet. Miami. Helaas, wij zitten hier op Groesrock. Welkom op Groesrock 2012 in België. België. Terwijl op de achtergrond de Bouncing Souls beginnen. Ik voel nu al de adrenaline. We hebben hier in 1997 voor de eerste keer gespeeld. De eerste keer dat we hier speelden was het nog een heel klein festivaletje ergens in een wei. Misschien wel dezelfde wei, ik weet het niet. Ik denk dat op dit moment de bassist wel even een zinnig woord kan vertellen. En toen begonnen we aan de toegift en toen werden de mensen wild en crazy. En toen zei ze, we want more. En toen zette ik in. Mag ik eerst even voorstellen? Dit is de bassist. Oh, hallo. Ik heb lef blond en lef dubbel. Wat was je aan het vertellen, Frank? Nou, dat wij onze connectie met Groesrock vetten. Oh. En dat dit de laatste keer is dat wij op Groesrock spelen. Dat vind ik toch wel een beetje jammer. Het is een vrij kleinschalig hardcore festival begonnen. Met lef op de tap? Met lef op de tap, toen nog niet. Maar daar stond toen een tent. Het podium werd erin gesleept en dat was het. Er stond een PA, was volk. Onze spullen konden op het podium, ook maar net. En daar stond volgens mij in het midden nog een paal. Of net voor het podium een paal, ons vijfde bandlid. Maar en nu is het gewoon echt een super vet hard festival. En dat zie je eigenlijk niet zo heel veel. En het is echt super tof om nou na al die jaren hier ook op dit festival gewoon weer... om hier afscheid te mogen nemen. Dus samen met Rancid en allemaal coole, vette bands. En ze hebben leffen van de tap. En de triple is erop, maar de blond en de dubbel is er nog. En nu zijn we terug. En dit is fucking awesome. Ik heb er zin in. Kom in, kom hier. Ik wil je iets vragen. Wat hebben ze niet op het veld? A, leffen blond. B, leffen bruin. C, leffen triple. Ik denk leffen blond. Oh, ga maar weg. Ik zou Groesrock heel graag willen bedanken dat we dit jaar dan weer mochten spelen. En voor de voorgaande jaren en heel veel succes wensen in de toekomst. Sniff. Ja, ik ook. Dat doen we goed, hè, Fred? Volgende keer naar jouw interview. Ik zeg altijd maar zo, gooi er een dubbeltje in en je krijgt er voor een kwartje uit. Zo gaat dat.